Hebt u werkelijk nog nooit een man genoten? Oh ja, wel een meerdere malen, maar het is zo lang geleden dat ik me niet meer kan herinneren hoe het aanvoelde. Is die dan dood? Misschien wel, ik weet het niet. Soms hoop ik het stiekem, maar dat is gemeen niet. Hij heeft me nooit iets misdaan. Hij is gegaan zoals hij ook gekomen is, dat is alles. Maar toch was hij voor mij niet te vervangen. Het is heel eenvoudig en toch maar moeilijk uit te leggen. Ah, nee, het staat u niet. Ja, nee, niet zonder die rok. U moogt. Laat mij. Als ik dat zo zie, kan ik me niet voorstellen dat ik het ooit weer aantrek. Maar u kunt wel iets van mij, als u zegt... mocht mij gerust tutoyeren. Oh, heel graag, Riet. Oh, het is pas maar een grapje, hoor. Ik trek mijn pakje zo eraan en ik ben weg. Het is mijn kleur niet, hè? En de schniet... Als ik u niet ontrief, permitteer ik me nog een laatste slok. Oh, voel je vrij. Vrij! Vanavond is alles anders, alsof ik even vakantie heb van mezelf. Hier in deze flat, in mijn onderjurk, even buiten functie. Hangen er geen gordijnen? Oh, niemand kan ons hier zien. Niet dat ik iets te verbergen heb, maar ik heb ook weinig reden om met mezelf te koop te lopen. Riet, schaam je alsjeblieft niet. Ik schaam ook niet, het is een kwestie van respect. Respect voor het private. Ik vind dat iedere mens een privé recht heeft, een onschendbaar recht op een privé domein. Ja, dat vind ik ook. Ja, alhoewel mij in mijn stoutste dromen wel eens een jager verschijnt, die dat domein schendt en mij al mijn rechten ontneemt, heb jij dat ook? Ik bedoel, ken jij dat? Alleen God heeft inzicht in mijn dromen. Oh. Maar ik zal het hem eens vragen. Jij gelooft niet in God, hè? Ik heb Wodan. Wodan is geen God. Nee. Maar ik geloof wel in hem. Weet je, ik begrijp wel wat jij bedoelt. Soms dan kom ik in de buurt van dat gevoel wat voor jou geloof in God betekent. Maar ik word altijd weer onzeker of dat mijn eigen verlangen is. Of dat ik getroffen word door zijn reële existentie. Je hoeft niet onzeker te zijn. Het is meer dan een gevoel of een verlangen. Het is een weten. Een heerlijk, zeker weten. Soms sta ik ook wel eens alleen voor het raam in mijn nachtpom. En soms, heel soms, als de nacht heel helder is... Dan geef ik mezelf wel eens prijs aan de blik van de wereld. Dan stel ik me voor dat iedereen mij ziet en dat heel de wereld zich aan mij vergaapt. En zich verlustigt. Zover laat ik het niet komen. Het is niet voor niets dat ik me de volgende dag weer in dat grijze manteltje hul. Dat verdwijnpakje, mijn pakje. Maar ik praat maar wat en nu... Jij staat daar en luistert naar mijn redeloos geklets. Zoals jij daar, zo sta ik ook dagelijks ten overstaan van medemenselijk lijden in al zijn variaties. Meestal individueel leed dat vraagt om een luisterend oor, een begrijpende blik en een meelevend gebaar. Maar wat sta je nu naar me te kijken? Oh, jij bent echt lief. Riet. Ook jij verdient een begrijpende blik en een meelevend gebaar. Je denkt me toch wel serieus. Twijfel je daaraan? Ik heb me lang niet op zo'n vreemde manier gelukkig gevoeld als vanavond. Alsof er iets in me aan het ontdooien is. Een oud gevoel waarvan ik het... bestaan was vergeten. Iets van voor Simon. Iets van voor ik bij het leger ging. Iets van voor... Jij hebt echt iets meisjesachtig. Zo een bloempje in de knop. Als
alsof het schutsgebladerte van je af is gevallen. Zoiets, ja. Ja. Ik zou mijn pakje nu toch wel weer willen aantrekken. Voel je je niet op je gemak? Ik moet er steeds aan denken dat die mannen hier ieder ogenblik kunnen binnenvallen. Hey, maar we kunnen wel een blik in mijn garderobe werpen. Hoezo? Nou, om te kijken of er iets tussen is dat jou bevalt. Ik kan helaas... Ja, we zijn toch onder elkaar. Alleen maar kijken. Nou ja, ik weet het niet. Nou ja, is dat er? Ja, het is de slaapkamer, maar ik kan op slot. Alsof ik me...